Het water in Zeeland staat in veel natuurgebieden te laag, met grote gevolgen. Die pijlen die komen nu zo diep te liggen dat droogteschade daardoor ook heel snel optreedt. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Kritiek op aangepaste dienstregeling. En 13 jaar oud pas en nu al een belofte. Goedenavond. Het waterbeleid in Zeeland moet anders. Dat vindt Natuurmonumenten. Nu wordt ieder jaar in de winter het overschot aan water via sloten afgevoerd. Terwijl het in het voorjaar en de zomer vaak juist te droog is. Maar dat kan, zou het water vastgehouden moeten worden en het waterpeil moeten worden verhoogd, vindt de natuurvereniging. Want ook nu nog, zelfs na de regen deze zomer, kampen natuurgebieden met droogte. Zoals het ganzen- en weidevogelgebied De Poel bij Sierafskerke. Jij loopt hier nu rond, maar tot hoe hoog zou het water eigenlijk moeten staan hier? Bij jullie in ieder geval tot je liezen wel. Ja. En dan de sloten, dus eigenlijk waar je het riet ziet staan, dat zijn de wat diepere delen. Nou, moet echt wel bijna wel een meter in staan. Ja. En hoeveel staat erin? Niks. Het is helemaal leeg. En dat heeft niet te maken met gebrek aan regenwater, want geregend heeft het veel. Maar met de hoogte van het waterpeil in het gebied. Wij zijn het diepste punt van het gebied hier. Dus je zou in principe het snelste water moeten hebben. Alleen omdat het omliggend terrein de waterpeilen ontzettend laag liggen, gaat het water van nature eerst naar het laagste punt. Dus wordt het water wat valt eigenlijk eerst onttrokken. En dan wordt dit gebied eigenlijk pas als laatste helemaal opgevuld. Dus eigenlijk zou het waterpeil hoger moeten? Eigenlijk zou het waterpeil overal een stukje hoger moeten. Voor de flora en fauna in dit gebied is het goed dat het waterpeil zo hoog mogelijk staat. Maar het waterschap dat hier aan de knoppen draait en het waterpeil regelt, heeft te maken met meer belangen. Het waterpeil dat gewenst is in een natuurgebied is een stuk hoger dan het peil dat gewenst is in het gebied daaromheen. Dat is landbouwgrond. Als waterschap proberen we het waterpeil voor een gebied zo goed mogelijk in te stellen. Alleen het gewenste peil hangt nogal af van de functie, de hoogteligging en de grondsoort. In Zeeland zijn bijna 900 zogeheten peilgebieden. Het waterschap stelt voor ieder gebied een gemiddeld waterpeil vast waar alle gebruikers mee kunnen leven. Maar volgens Natuurmonumenten ligt dat waterpeil meestal veel te laag. Die pijlen die komen nu zo diep te liggen dat droogteschade daardoor ook heel snel optreedt. Dus waar we eigenlijk naar zoeken is dat we een tussenweg gaan vinden voor het gebruik van agrarische grond, een waterpeil, maar wat dus ook meer geschikt is voor natuurgebieden. Om het waterpeil in dit gebied toch wat hoger te krijgen dan in de omgeving, heeft het waterschap een pomp geplaatst. Die moet het waterpeil hier ietsje hoger krijgen, maar het is de vraag of dat genoeg is. Ik kan me voorstellen dat het optimale peil voor de natuur is waarschijnlijk heel erg nat. Toch houden we ook een beetje rekening met de omgeving. En het water dat we wegnemen pakken we ook weer uit een ander peilgebied waar het waarschijnlijk ook wel nodig is in gevallen van droogte. Dus we zoeken zo naar een optimum. Ongeveer eens in de 10 jaar wordt het waterpeil voor een gebied vastgesteld. Natuurmonumenten vindt de procedure daarvoor te stroperig om snel in te kunnen spelen op veranderingen. Het gaat inderdaad niet snel genoeg. We zijn keihard samen aan het zoeken naar oplossingen. Maar met de huidige trend die we meemaken, met klimaatverandering etc., moeten we gewoon sneller acteren. Er moeten snellere beslissingen worden genomen om tot een ander peilbesluit te komen, etc. Natuurmonumenten en het waterschap weten elkaar te vinden om dit waterprobleem te bespreken. Het wordt voor reizigers lastiger om met het openbaar vervoer te reizen vanaf volgende week. Dat vreest reizigersorganisatie Rover naar aanleiding van de versobering van de dienstregeling. Connection kampt met een hoog ziekteverzuim en personeelstekort en krijgt het niet voor elkaar om elke bus te laten rijden. Daarom wordt de dienstregeling vanaf zondag aangepast. Rover snapt de tijdelijke aanpassingen, maar niet dat er nu al definitief lijnen zijn geschrapt. Dat gaat volgens de organisatie ten koste van de bereikbaarheid van Zeeland. Het kooiherpesvirus is waarschijnlijk de oorzaak van de vele dode vissen in Goes. Dat denkt de Hengelsportvereniging, die nu afraadt om in alle Goese wateren te vissen die de vereniging beheert, om verspreiding te voorkomen. Eerder gold dat advies al voor de West- en Oostvesten. In de 2 vesten veroorzaken drijvende dode vissen veel stankoverlast. Als het aan PvdA GroenLinks in Terneuzen ligt, vaart Sinterklaas volgend jaar bij de landelijke intocht door de Nieuwe Sluis.
De partij denkt dat de landelijke intocht de regio op de kaart kan zetten, dankzij de live-uitzending bij de NPO. Er zijn nu raadsvragen gesteld en er wordt door de partij al gekeken of het haalbaar is. In 2018 stelde de gemeente zich officieel kandidaat voor de intocht, maar trok dat later in vanwege de onduidelijkheid over de kosten. En 17 speciale radio's worden verdeeld onder verzorgingshuizen van SVRZ in de gemeente Borselen. De zogenoemde O-radio's zijn eenvoudiger te bedienen en spelen alleen muziek. De eerste werd overhandigd aan mevrouw De Pundert. Ik hoop dat ik ermee werken kan. Het lijkt mij makkelijk, maar ik zal het zien. Je mag dankbaar wezen dat zoiets gegeven wordt. Daar moeten alle mensen dankbaar voor zijn. Het apparaat heeft maar een paar knoppen. Een knop om hem aan te zetten, een volumeknop en een uitknop. De radio's worden gemaakt door Stichting O-Radio uit Goes en gedoneerd door de Stichting Vrienden van SVRZ. Zij zien de voordelen van muziek. Daar hoorden we van mensen dat toen de radio weer wegging, dat ze dat heel erg vonden. En dat was voor ons een signaal dat het leeft en mensen hebben daar plezier aan. Bij de Zeelandbeker valt ze standaard in de prijzen en ze wordt gezien als groot zwemtalent. Jeliza Bunk uit Oost-Soeburg. 13 jaar is ze pas, maar nu al Nederlands kampioen open waterzwemmen bij de junioren. Een kennismaking met de talentvolle zwemster van de Zeeuwse kust. Elke keer als ik het zwembad induik of inderdaad het kanaal, dan is het gewoon een soort van rust in mijn hoofd die vrijkomt. En dan heb ik even alles vergeten en dan is het gewoon, ja, ik weet niet, gewoon een heel goed gevoel geeft het bij mij, het zwemmen. 13 jaar is ze pas, Jeliza Bunk, en helemaal gek van zwemmen. Als veel leeftijdsgenoten op het sportveld staan, ligt zij in het water, bijna iedere dag van de week. Wat ooit begon bij de ABC-diploma's is uitgegroeid tot haar grote passie. Ja, 5 keer in de week ben ik wel bezig met zwemmen. Als het niet binnen is, dan is het buiten in de zomer natuurlijk. Het is eigenlijk opstaan, eten, naar school, zwemmen, eten en slapen. Dat riedeltje gaat elke week door. Dat vraagt veel discipline, maar ze zwemt graag. En vaak winnen zorgt natuurlijk voor de nodige brandstof. De Soeburgse is bij de junioren regerend Nederlands kampioen open water zwemmen. Binnen zwem je alleen maar 200 meters, 400 meters. En hier zwem je 2 kilometer, 3 kilometer, 5 kilometer. En je hebt natuurlijk hier de stroming en alles. Ik weet de eerste keer ook nog heel goed dat ik erin sprong, dacht ik van, waar ben ik aan begonnen? Maar ja, hoe langer je het doet, hoe leuker je het gaat vinden. Door! Wat viel je nou eigenlijk voor het eerst op toen je haar in het water zag liggen? Een aantal jaren geleden begon ze bij de junioren, zo gezegd. Ja, dan zie je al bepaalde talenten. Ligging, de houding, trainingsmentaliteit, fysiek, lengte. Nou, dan komt alles wel bij elkaar samen. Ja. Inmiddels is John Bonte haar coach bij zwemvereniging de Zeeuwse Kust. Jeliza traint daar met zwemmers die hun diploma's al hadden toen zij nog niet eens geboren was. Ik vind het juist fijn om met ouderen mee te zwemmen, want die proberen je motivatie te vinden om nog een stukje harder te gaan en nog even over dat drempeltje heen te gaan waar je overheen moet. En dan is voor zo'n wedstrijd is dat heel fijn om te hebben. Van tevoren geef je natuurlijk een plan mee, dat is al doorbesproken. Tijdens het zwemmen geef je natuurlijk aan waar ik wil, waar zij gaat versnellen. Ja, dan weet zij wel wat ze moet doen en ja, vocaal en met aanwijzingen komt zij een heel eind. Ze komt nu dus een heel eind, maar wat zegt dat over de toekomst? Bunk, die als specialiteit school en vrije slag heeft, moet voor serieuze concurrentie nu al vaak de provincie uit. Ik denk de komende 2-3 jaar is het fysiek, vind ik zelf, en mentaal heel erg doorontwikkelen. En daarna zal zij zeker doorgroeien, daar ben ik van overtuigd. Natuurlijk ben je daarmee bezig, maar ik zwem nu 5 keer in de week. Als je naar zo'n grote wedstrijd wil, zo'n WK of zo, dan moet je meer uren maken. Maar ik vind me daar zelf nog te jong om naar een Eindhoven te verplaatsen of zo. Dus als ik een jaar of 16, 17 ben, dan wil ik dat natuurlijk wel doen. Want ja, dat is ook mijn eigen toekomst die ik wil hebben. Dus, maar nu vind ik het nog gewoon goed hier zo in mijn eigen mooie omgeving Zeeland. En over 2 weken verdedigt Jeliza haar Nederlandse titel op de 2,5 kilometer vrije slag bij de junioren. Wielerliefhebbers dan, want die moesten vandaag in Sluis zijn. Daar werd de tweede etappe van de Renewy Tour verreden. De opvolger van de Bing Bang Tour. Er deden er meerdere topsprinters mee, onder wie Jasper Philipsen. 154 deelnemers rijden een individuele tijdrit van 13,6 kilometer. De start was in de Zuiddijkstraat en de finish hier op de Grote Markt, waar honderden fans langs de zijlijn staan. Fantastisch, mooi. Ja,
Ja, dat is een mooi evenement voor Sluis. Lekker biertje erbij, lekker weer. En ik zie ze één voor één voorbij komen. Of niet? Dat is toch leuk als dat ze in een peloton voorbij flitsen. Wat vindt u zo mooi aan de sport? Ja, de spanning en de mannen die zo gedreven zijn om alles tot op het einde vol te maken. Dat is geweldig. Deze Renéwi Tour is onderdeel van de World Tour. Wat betekent dat de beste 18 ploegen meedoen. Wat is de favoriet? De favoriet voor de eindoverwinning voor mij is Craig Anderson. Die toch in de recente Tour de France bewezen heeft van dit niveau zeker en vast aan te kunnen. Ja, en hoeveelste deze Søren Kragh Andersen geworden is, kan je terugvinden in onze app of op onze website. De tijdrit is er vandaag in ieder geval gewonnen door Joshua Tarling. Kouder dan gisteren was het niet, wel veel bewolkter en soms ook veel natter, dankzij de buien die overtrokken. Morgen wordt het wel koeler, met vooral in de ochtend nog kans op enkele regenbuien bij maximaal 22 graden. In het weekend nog een tikkeltje koeler bij maximaal rond de 18 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook nog na te lezen op onze site en in de app. Voor nu alvast een hele fijne avond.